What is up YouTube? Stitch your boy, year 020, back met een nieuwe video. Voor de mensen die nieuw zijn, want we hebben een heleboel nieuwe subscribers erbij. Mijn naam is Jur en ik film mijn leven op de motor. Ik ben onderweg naar Jantje Poppereros om ons in te schrijven voor Drachten einde van de maand, DHRA. Voor de mensen die nieuw zijn dus, ik ga einde van de maand voor de eerste keer in mijn leven drag racen op de baan. Ik drag race wel eens vaker met vrienden, maar nog nooit op de baan geweest. En dat wordt nou de eerste keer, dus ik heb er fucking veel zin in. Heel erg spannend. Kijk die hond dan, geweldig, kijk dan. Dit is toch geweldig, jongens. Ik heb hem chillen. Bazig hoor. Vandaag is de dag van de Gay Pride. Dus mochten er mensen kijken die gay zijn, LBTG, ALTGB, weet ik veel wat. Happy Pride Day. En als er andere mensen zijn die denken, wat de fuck zeg jij nou? En dan mag je bij mij lekker wegklikken. Want ik heb gewoon een hekel aan racisme. Of het nou is om afkomst, of om geloof, of om... hoe noem je dat? Seksuele voorkeur, of geaardheid. Dat bedoel ik, geaardheid. Als je kijkt naar mijn vriendengroep ook. Jullie hebben heel veel vrienden van mij gezien in de video's. Het is net een zakje Skittles. Die zijn ook alle kleuren. Dus goed, onderweg naar Jan. Kom Pinks. Ik heb er echt zin in, boys. Fucking spannend. Max B. Fucking boos. Gaat ook mee naar Drachten. Voor hem wordt het ook de eerste keer racen. Dus ja man, echt dope. Ik heb jullie comments ook allemaal gezien. Over de video van de straatrace locatie. Ik weet het, we gingen weg in de schemering. En ik dacht, ik hoef die settings niet te veranderen. En toen werd het eigenlijk al heel snel donker. En zag je niks meer de rest van de video. Dus mijn excuses daarvoor. Volgende keer fix ik het eventjes. Nou kom op guys, wat ben jij aan het doen daar ook met die Vito? Engelsman hoor, die blijft gewoon links rijden. Je beseft toch wel bij je eigen van, ik ben in een ander land. Ze rijden hier aan de andere kant van de weg. Dus in plaats van links moet ik misschien rechts houden. Hè? Het heeft even geduurd, hè? Wat is dit nou weer? Een Kia Soul. Een rare kleur. Welke kleur wil je auto? Ja, doe maar een Caucasian. Er zijn nog wel een paar dingetjes die ik even aan mijn bike wil doen voordat we naar Drachten toe gaan. Ik wil sowieso mijn voorband vervangen. Ik wil even een X-tray ontgrenzer erop gooien, want ik weet bijna zeker dat die nog begrensd is. En dat was het volgens mij. Oh ja, en ik ga mijn achterband even vervangen. Dus mijn voorband gooi ik even een Continentaltje erop, want die wil ik sowieso. Mijn is nu eens op. En achter, we hebben nog een Shinkootje liggen in de wierijdshop. Gooi ik die even erop voor het weekend en dan wissel ik hem daarna weer om voor deze Michelin. BMW. Dat is een klepper. Oh jongens, als jullie nu konden ruiken wat ik ruik, dan hadden jullie gelijk weggeklikt. Die geur van die cacaofabriek. Tering, hé. Wat uitzicht hoor, vanaf hierboven. Mooi man. Die voorband is echt aan vervanging toe. Tering. Er zit nog wel heel veel profiel op, maar hij is zwaar en zwaar gekupt. En voor de mensen die niet weten wat het is, de band is niet meer rond. Als je met je hand eroverheen gaat, dan loopt hij in een punt. Dit vind ik ook zoiets vet, jongen. Die mensen hebben gewoon een eigen hofje gebouwd met een stuk of 6, 7 huizen. Maar stel je voor dat je gewoon RSV poppert. Stel je voor dat je gewoon dikke money hebt, koop je gewoon voor jou en je familie koop je gewoon zo'n dorpje. We hebben gewoon ons eigen dorpje, ons eigen hofje, niemand hoeft daar te komen. Fucking dik. Vespa poppers. Chillers. Hele squad.
Goppert. Hey, dikke auto's man hiernaast. Tering. Kunnen we wel wat geld uitgeven. Kijk even deze auto dealer guys. Dikke Golf R. Er stond net ook een Audi RS3 buiten. Ferrari. Nice, nice, nice. Dikke Porsche nog binnen. Nou, we hebben ons eigenlijk ingeschreven voor DHRA. Voor de mensen die zich afvragen hoe het gaat. Je meldt je aan op de website van DHRA. Dan maak je een accountje. Dan, we hebben nu voor de camping hebben we een groepsticket genomen. Dus met 10 guys tegelijk. Dan komt dat neer met een Dixie op €40 per persoon. De riders ticket voor dat weekend is €85. En ik moet daar nog, maar dat doe ik in Drachten zelf, koop je een race licentie. En daar zit geloof ik ook je verzekering, je levensverzekering bij en dat soort dingen. Dus al met al ben ik tot nu toe €160 kwijt voor het hele weekend. Nou, dan slijt je je band een beetje, je neemt wat eten mee en noem het maar op. Dus ik vind het best wel heel goed betaalbaar, moet ik eerlijk zeggen. Dan gaan we weer richting huis, even de hondjes uitlaten en eten geven. Want Nesla is wel met vriendinnen naar de gay pride toe, gezellig. Ik vind het persoonlijk vind ik het helemaal niks. Omdat ik heb gewoon een hekel aan zulke soort drukke dagen in de binnenstad. Koningsdag, gay pride, wat heb je nog meer? Ja, het is gewoon niet mijn ding. Wie rijdt er achter ons? Oh, Chopperero's. Nee, het is gewoon niet mijn ding. Ik ga op dat soort dagen liever de stad uit en dan met de motor lekker een stukje rijden. Wat is dit voor pompert? Kawasaki killer! Het is eindelijk niet meer zo warm. Het is wel even lekker hoor, voor de afwisseling. Ik ga niet klagen, begrijp me niet verkeerd. Voor mij mag het gewoon weer zo warm worden. Maar dit is wel lekker. Nou boys, ik heb er echt fucking zin in hoor, Drachten. Het is 5, 6, 27 augustus. Lekker man. Wat een aso. Maar ik zou het wel leuk vinden als er wat subscribers komen kijken ook bij Drachten. Dat zou ik wel gezellig vinden. Jullie zijn in ieder geval allemaal welkom. De entree is volgens mij maar een tientje of €12 of zo. Dus het valt reuze mee. En dan kun je de hele dag racen kijken en naar die auto's en die motoren en noem het maar op. Het is zeker de moeite waard. Ik heb ook een call-out van Jantje. Er zijn ook DHRA call-outs. Dan kan je dus mensen uitdagen om te racen. Wat het meeste gebeurt is dat vrienden elkaar uitdagen en dan moet de verliezer moet een tientje overmaken naar het goede doel. Nou, ik heb met Jantje heeft mij uitgedaagd voor een drankie, dus wie de verliest die moet de ander trakteren. En ik heb Maxime uitgedaagd voor de titel snelste motorvlogger van Nederland. Dus we gaan het meemaken. Maxime, you ready B? Ik ga je pak slaan geven jongen, dat wil je niet weten. Ik ga Maxime nog mijn oude strap lenen van mijn boesa, zodat we die van hem een beetje in zijn vering kunnen trekken. Dan heeft hij nog wat meer een kans. Maar jongen, kom maar op, ga boesa power! Hopelijk kan ik de caravan van mijn stiefpa lenen, die op zo'n sleurhut. Het zou wel heel erg comfortabel zijn voor daar bij Drachten. Dan kan ik gewoon een beetje ook binnen zitten s'avonds op de laptop en een beetje editen tussendoor. Ik ga sowieso ook wel even live als we daar zijn. Ja man, ik heb er echt zin in. Pertz! Ik heb hier ook wel eens echt keihard gereden. Deze hobbels zijn dan een beetje vervelend. Maar het wordt één lange bocht wordt het dan zo. Oh, dat is lekker man. 's avonds laat. Goddelijk. Wat ik dan ook vaak doe, als ik normaal naar mijn huis toe ga, neem ik de afslag Centrum Volendam. Maar als het dan s'avonds laat helemaal leeg is en ik ben aan het planken, dan pak ik hem ook gewoon door tot en met afslag Durgedam en dan ga ik daar eraf. Dan kan je nog even die dip nemen naar Volendam. Die... Oh jongen, zo lekker man. Verslaven. Kijk, dit bedoel ik, dan kom je hier aangereden zo. Dan kan ik wel die afslag nemen, maar ik pak dan vaak nog eventjes rechtdoor. Dikke GS.
Hoe laat is het? Het is 4:10. Ik heb eigenlijk best wel trek. Ik denk dat ik nog maar even een visie ga halen bij het Buikenslotermeerplein. Ah, kijk hem dan gaan. Pompert! Blijft vet hoor, zo'n GS of gewoon een adventure bike op zich. Met zo'n helm erbij en... Ah, sneaky motherfucker. Dus blijf hier ook maar bouwen hoor. Nog net door oranje, gaat echt op het randje, het scheelt niet veel. Mooi, mooie kleur ook. Kijk, dan gouden Brembo's. Water gekoeld hè, tegenwoordig, jullie zien die cool vind daar ook. Ja, dik. BMW navigatie erbij. Dure dinges hoor. Ga dat er niet op wachten, boys. Zal ik hier zo eraf gaan? Waarschijnlijk gaat rechtsaf eerder op groen als rechtdoor. Dat is 9 van de 10 keer het geval. Zie je? Woelabam! Lekker hoor, als die bike goed warm is. Alright fam, ik ga vis kopen voor mezelf en de hondjes. Vergeet niet, like, reageer en abonneer als je dat nog niet gedaan hebt. En dan zien we jullie next time. Later! Even netjes wachten, hè? Zo hoort het. Politie! Politie! Zal ik een kip kopen en die auto dubbel zetten? Zou me niks verbazen.